Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door Schutterij Sint-Sebastiaan Schimmert, Brasserie Biijn en de gemeente Beekdalen. Welkom vanuit de nou toch wel winderig Schimmert hier. Vandaag vanmiddag hier 50 schutterieën die lopen hier, de optocht van de ZLF. En Karel van Knippenberg bij mij, daar weet alles van. Je weet alles ervan toch? Ja. Nou, ik weet heel veel, maar nog niet alles. Maar ik ben er pas 65 jaar bij, dus wat dat betreft zal het wel goed komen vanmiddag. 50 schutterieën, wat gaan we precies zijn? We zien de 3 zuidelijke bonden in Limburg die een eigen schuttersfeest hebben opgericht een aantal jaren geleden. En daar gaan we straks meer over vertellen. Nou, hartstikke mooi. Ik zie dat een meneer Neven Dik op staan, die ga even interviewen. Ja, ik ga hem nu een paar vragen stellen. Dat is de vuurzitter van de schutterij Sint-Sebastiaan uit Schimmert, Guido Raven. Guido, wie is het tot nu toe gegaan? Kort gezegd, geweldig. Fijne feestavond gehad, vrijdagavond. Mensen hebben zich goed gedragen, daar ben je altijd een beetje nerveus voor. Het weer is goed, de temperatuur is goed en vandaag ook. Gisteren sponsorschieten gehad. Mensen waren allemaal tevreden over de verzorging, maar vooral ook over wie het geitiggasvrijheid. En ik denk dat we dan heel erg tevreden mogen zijn over de afgelopen dag. En tot nu toe, wie ik het nu gezien heb, geweldig. Gwatsch. Gwatsch. Je hebt het nooit gedwongen, heb ik hier een jaar verstek moeten gaan door de COVID-toestanden allemaal. Hè. Dat was een wijs besluit van de vereniging. We hebben aan de ledenvergadering gevraagd, wat wilt je? We hebben een 20 toegewezen gekregen, of we hebben ze kandidaat gesteld. Toen zou het in 22 na corona kunnen gebeuren en toen heeft de ledenvergadering gezegd, jongens, zo voor het eerste zorg je toch voor de chutterie op de rit zetten. En als we de chutterie op de rit hebben, dan kunnen we ook eens nog een evenement in gaan. En dat evenement is dus nu in de voorbereiding geweest, eigenlijk het lang, want we was organisatie moe, maar van de andere kant wel wijs, de vereniging is top, ze bloeit. En de gemeenschap gaat met zich met en de volgorde is goed gekozen. Daar ben ik blij mee. Dat wil we, want in de shutterswereld vragen we ons wel eens af wie er aan die leden komt. Hier kent de uniformen niet aanslepen. Ja, er moest zich goed gedragen, zeggen maar dat wil wel iedereen. Maar er moet zorgen tot zijn verbinding met de gemeenschap is. En Schimmert is toch wel een uitgesproken dorp voor om die verbondenheid in de gemeenschap te krijgen. Omdat het nog een dorp van Schimmert is en niet van een grotere plaats wat de lui opslok. En dan jeugdwerk en zorgen tot ze. En jeugd is niet klein, hè. Jeugd in de ook 20, 24 zijn. En zorgen tot ze die bings. Als die in Schimmert blijven en ze willen ergens bij zijn, is de chutterie vind ik een uitgelezen plaats om bij te komen. En dat kan in andere plaatsen natuurlijk ook. Dat is een geweldig streven. Nou Guido, voor wens je in ieder geval ontzettend heel veel spaas en geluk vanmiddag. Het weer is goed. De hupste burgemeester hier bij dich, dus er kan niks meer fout gaan. Tonde gaat nu het kallen met de burgemeester. Ja, voor burgemeester Erik Keurster moet natuurlijk bij zo'n evenement hier aanwezig zijn. Burgemeester, een behoorlijk groot evenement in de gemeente. Ja, geweldig. Het is een van de grootste evenementen die je als schutterijgemeente binnen kunt halen naar het OLS. Het grootste schuttersfeest van Limburg. En super trots hoe dat vandaag hier georganiseerd is in Schimmert. Moet zo'n gemeente dat ook nog faciliteren? Ja, wij doen dat samen met de schutterij, maar voornamelijk zijn het de vrijwilligers die het vandaag hier dragen. Ik heb vandaag ook 2 koninklijke onderscheidingen mogen uitreiken aan 2 krachtpachters van Schimmert die samen met al die andere vrijwilligers dit vandaag georganiseerd hebben. Je hebt zelf ook wel eens geschoten? Natuurlijk, en ik schiet ook wel eens mis. Maar, wel eens mis, dat betekent meestal raakt dan?
Nee, ja, dat is een beetje onbedreven. Ik ben geen schutter, maar ik draag wel het schutterijleven een warm hart toe. Dat doen wij als gemeentebestuur van Beekdalen. Wij hebben 9 à 10 schutterijen in ons midden. Schinveld heeft het op dit moment moeilijk. En vandaag gaan we genieten van al die schutterijen die hier langskomen, hier in de optocht. En daar ben ik trots op als burgemeester van Beekdalen. Ze hadden het een tijdje geleden al mogen organiseren, maar toen ging het niet door. Nee, dat klopt. Beekdalen bestaat nu 4 jaar. 4 jaar geleden was het laatste ZLF werd georganiseerd door de schutterij in Put. Sint Sebastianus. Toen zou Sint Sebastiaan het van Schummert zou het gaan organiseren. U weet met z'n allen dat er toen corona is gekomen. En het is ontzettend moedig van deze schutterij dat zij de handdoek hebben opgepakt en het zijn gaan organiseren. Want met al die onzekerheid niet wetende of sponsoren ook bleven aanhaken. En als ik dan zie hoe de gemeenschap rond Schimmert dit heeft georganiseerd vandaag, ja, daar ben ik alleen maar trots op als burgemeester. Je bent oorspronkelijk uit Brunsum. Betekent dat dan ook dat de schutterijen in Brunsum favoriet zijn vandaag? Nee, ik ben vandaag de burgemeester van Beekdalen en ik klap voor alle schutterijen die langskomen. Dat is een mooi antwoord hoor. Zeker. Diplomatiek, dankjewel. Ik ga even Karel zoeken. Karel, wie werkt zo gaat zo'n schutterie? Er zijn verschillende soorten lieren, er zijn dames met mandjes lopen, er zijn schutters lopen, muziek zit erbij. Wat heeft er precies in eigenlijk? Nou, we zullen tijdens de optocht op de onderdelen ingaan. Want het gaat niet om dat allemaal uit te leggen zonder de voorbeelden. Maar in principe moesten we ervan uitgaan dat een schutterie vanuit een dorp of vanuit een parochie is ontstaan. Zo gaat in de 15e, 16e eeuw. Dat is zo oud al? Zo oud al. We hebben schutterieën uit 1300, 1200 is Limburg, 1200 nog. Maar in ieder geval, dat heb je juist ook de voorzitter gehoord. Heden de dagen zijn schutterieën nog steeds actueel en heel erg geliefd in een dorp. Maar het ligt ook aan het dorp. Dus het is een gemeenschapsvereniging. Ja, de verenigingen hebben het moeilijk. Eigenlijk alle verenigingen klagen dat ze weinig ledenaanwas hebben. Ja, maar de schutterieën niet. En waarom niet? Omdat schutterieën nu eenmaal verankerd zijn in het dorp waar ze vandaan komen. En dan ligt het aan de bevolking of die met die schutterieën kunnen omgaan. Of die schutterieën een kans geven. Ook natuurlijk in de schutterieën die zelf schut zijn. En dat is een fenomeen wat ze in Limburg heel erg tegenkomt. In de harmonieën bijvoorbeeld. Maar zeer zeker in de schutterieën. En er is jeugdige belangstelling voor echt? Ongelooflijk, Ton. Ik was het vorig jaar bij het OLS en dat was de eerste na corona. Toen zoog ze meer jeugd. En dit jaar zoog ze dat er een geweldige explosie is van jongeren, van jeugdleden. En het moet... Jongeren in een stad die zullen niet weten wat een schutterie is. Maar in een dorp, weer bijvoorbeeld wie hier in Schummert, dat is bij schutterie zijn, dat is cool. Dus op school kijken die kinderen die niet vreemd aan dat die bij een schutterie zijn. Maar dat zou waarschijnlijk anders zijn als ik op een school in Heerlen zit en ik zeg ik ben bij de schutterie en ik draag een bordje. Dan weten ze niet waar ze het over hebben. Dan hebben ze natuurlijk een OLS. Een OLS, dat is vrij bekend natuurlijk, Hans Groot. Het ZLF is een kleiner, dat is Zuid-Limburg. Ja. 3 federaties. Waarom is dat opgericht? Waarom niet gewoon samen opgericht dat OLS? Nou, het OLS is een heel groot feest. Hè. Dat was over 160 schutterijen op een zondag bij elkaar brengen. En dat is, na de oorlog is eigenlijk een soort weerstand gekomen daartegen. Nee, een verkeerd woord. Maar laat ik het anders zeggen. De OLS zijn 10 bonden. Dat is Belgische bonden en 7 Nederlandse bonden. En die bestonden uit Noord, Midden en Zuid-Limburg. En dat is Belgisch Limburg. Maar die Noord- en Midden-Limburgers en die Belgen, daar staat het scheten voor op. Terwijl de Zuid-Limburgse bonden, die zijn veel meer traditioneel ingericht. Veel meer dat ze zeggen van, weerhoudt uniformen, het exercitie, de oude gebruiken in het plaats zelf, wie processies en dit soort zaken. En de merk is gewoon na de oorlog dat er een onvrede komt. Die kost je niet winnen, want die Belgen... Die waren net gespecialiseerd op het scheten dus. Die schoten alles raak. En toen hebben ze gezegd... Ja, van de schutterie is toch eigenlijk het scheten belangrijk, toch? Hè? Nee. In Zuid-Limburg absoluut niet. In Zuid-Limburg is de schutterie een deel van de gemeenschap. En het scheten is een onderdeel. Zoals vele onderdelen zijn. Daar zullen we straks op terugkomen. Ja, bij het OLS wint dus een schutterie, maar hier zijn eigenlijk net zoveel prijzen te winnen. Komt geen scheetwinnaar uit, toch? Nou, de kunst de scheetwedstrijd straks winnen, maar daar houdt ze geen feest over. Dit feest wordt bij Toerboord gegeven aan een schutterie. En die zijn in 1949 begonnen in Buchten. En toen is er gelood.
En in 2012 wordt de cyclus afgelopen. Dus we zijn nu bezig met de volgende cyclus. En er zitten nu nog 50 schutterieën over. Waar schummert het dus in 2073. 2073, ja, dan zijn we weer er nog. Waarschijnlijk wel, ja. Dan hebben die het volgende ZLF. Oké. Nog over dadelijk de optocht zien, 50 schutterieën eronder met. En ik zie overal nu met klappers en zo gaat in de hang. Dat zijn de juryleden. Ja. Wat gaan die precies doen? Die letten op verschillende onderdelen. Op dit punt wordt bijvoorbeeld gemeten de bordjesdrager. Dat begint elke shot, dat begint als bordjesdrager binnen alle En bomen. wat moet dat doen? Het bordje gewoon recht houdt en strak voor zijn goed Rechtig kijken? houden, netjes lopen, en niet slodderen en dit soort zaken. En Daar zijn dus- er punten voor te verdienen. Dat kind punten krijgen. Ja. Er zijn ook prijzen voor. Dan kiezen dus de Tambourmajor, dat wordt hier beoordeeld in de optocht. Dan kiezen we vervolgens marketensers, maar die werden hier niet beoordeeld. Die werden straks bij het uittreden, de schoonheidswedstrijden beoordeeld. En dan kiezen de vaandeldrager, dat wordt wel beoordeeld, want dat moet défilé maken. Hè. Het had trouwens vandaag nog een beetje problemen met de wind. De Ik vaandeldrager. hou er maar van uit. Er zijn erbij die moeten hem stevig vasthouden. Ja. Goed, vaandeldrager is voorbij. Dan komt de keizer, als het keizer hebben ze konings of koningspaar, officieren en de manschappen. Ja, lijkt dat het verschil in zo het keizer, koning, admiraal, weet ik wat ze allemaal hebben. Ja, Vertel. dat papier gebruiken ze allemaal, hè, dat weet ik. Nou, het is zo, Ton, in de keizerwuste, als je 3 keer de vogel af hebt geschoten, achter elkaar. Nu zijn er ook verenigingen, dan kunnen ze hem 5 keer geschoten hebben en dat hoeft niet achter elkaar. Kijk, als we nu in Brunsum dat gehad houden, dan word ik al lang keizer geweest, want ik heb 6 keer de vogel afgeschoten. Maar dan moest hem meestal 3 keer afzitten, dan was ze keizer voor het leven. Is dat keizer geweest? Helaas Is dat niet. frustrerend? Nee, totaal. Ja, want ik heb Kun je je voorstellen, ja. er is 1 jaar geweest toen ik gewoon 2 keer afgeschoten. En dan wordt de derde, ik zou keizer kunnen worden. En als hem zich dan van daarnaast wegzet, dan gaat de wereld die zak onder zich weg. Dat kan je me voorstellen. Ja. Zeker als ze daar zo in zit, als ze studenten in Ja, maar luister, we hebben bijvoorbeeld Brunsum, waar ik dan vandaan kom, verzint van 1559. En er zijn 6 keizers. Oh jee. Hallo. Dus dat is maar Dus heel het is exclusief. Ja. Ja. Maar we hebben een prachtig keizerspaar. Ja, wat is dan koning? Koning, ieder jaar heel de schutterie koningsvogelschieten. En dat doen ze in het voorjaar, zo'n hemelvaartsdag is ook wel zo'n dag, of Pinkstermaandag. En dan wordt geschoten op een grote vogel. Vroeger wordt dat echt een blok. Tegenwoordig zijn dat schijven met de veiligheid. En dan proberen ze hem af te zetten. En degene dat het laatste stukje hout afschiet, dat is koning van de schutterie voor dat jaar. Oké. En de moet dan het zilver verrijken. Dat kiet voor de schutterie geld. Maar dan moet er het zilver met verrijken. Dus dan moet je het kopen voor door Ja, bieden een doen. plaat, zilveren Ja. plaat, hè, zo'n vetleren medailleachtige zilveren plaat, moet echt zilver zijn. En dan wordt aan die andere dingen gehangen. Die wordt aan En die daarvoor dingen zijn die ook hangen. vaak zo lang dan Ja, natuurlijk. ja. Ja, maar kijk, de kinderen niet allemaal met slepen, want dat is veel te veel. hè. Vooral als je die schutterie uit 1500 hebt, dan Ja, zit het op ja, de show die natuurlijk. van ons liggen in een prachtige kist bij de gemeente. Die oude, ja. De oudste is uit 1614, kent ze nog wel. Ja, dan hebben ze nog officieren, zei ze, wat hebben die voor een functie? Officieren, dat zijn meestal de oudgedienden. Dus als ze een schutterie kunnen door rangen, dat begint van onderop, soldaat of jager. En dan groeit ze op tot sergeant weer, onderofficier. En dan mag ze meestal, als ze het ouder wordt, dan kunnen ze doorstappen naar de officieren, luitenant, etc. Zo. En tot generaal, dat is meestal maar ene. En dat is dan meestal de meest oudgediende met de meeste inzet en dit soort zaken. Die bevorderingen werden ook doorgegeven. Inzet, dienstbaarheid en dit soort zaken. Ja. Dat is eigenlijk wat ze doen. Ja. Als de schutterie komt, die werden voorafgegangen door muzikanten, werden die ook beoordeeld. Nou, die werden als muzikanten niet beoordeeld vandaag, want er is vanmiddag een aparte wedstrijd voor. Oké. Ja. Dus wie voor wedstrijden hebben we? We hebben dus de wedstrijd van de muzikanten, we hebben de wedstrijd van het marcheren, zal ik maar even zeggen. Via het dat hebben ze, het scheten. Eerst hebben ze een défilé, achter op de werkzijde een streep. En de Oké. camera's zullen dat straks wel oppakken. Dan zien ze daar dat de Tambourmajor al aansleet en begint paradepas te maken. En vervolgens komt er de vaandeldrager, dat mag ook de paradepas. En de commandant geeft dan voor de officieren en de troepen daar een centraal commando. En op de Dus de dijstreep, dat loopt tot hier, dat kan de en camera ook zien. op de streep, eindstreep, hè, ja, ja, dat en is op de hier eindstreep. stoppen die allemaal. En de commandant, zo gauw als de laatste shot over de streep is, dan roept hij start. En dan kijken ze allemaal voor zich en dan lopen ze door. Ja, oké. Zo Ja. zit het in elkaar. Dat is ongeveer, wat zal het zijn, 75 meter?
Dit is 50 meter. 50 meter, oké. Ja, het zal een beetje meer zijn. Kunnen ze even tussen de lantaarnpalen, zo'n Ja. 75 meter. Ik zei nog nemens komen, Nee. die moeten van dijk aan komen. Nee, we hebben ze beloofd dat dat heel snel achter elkaar zou gaan, na 1 minuut per... Als ze komen, zijn ze niet tegen Dan gaat het rap. niet stoppen. Maar het is wel leuk om te vertellen, toch, dat elke chaterie, zo vu dat défilé, omdat ze dan een paradepas moet maken, hebben die een speciale mars, een lievelingsmars. En zo hebben ze de esprit en dit soort zaken. Dan gaan die extra stram door dat défilé. Dat zult je straks zien. Oké. Dan hebben we nog een vraag over de kostuums. Ze hebben Ja. allemaal andere kostuums. Zijn dat in de clubkleuren of in de verenigingskleuren? Wie bezit dat? Nou, ja, van oudsher was het natuurlijk zo dat als ze van het ene dorp naar het andere dorp ging, moest je natuurlijk wel kunnen zien, oh dat zijn die van Zelven, of dat zijn die van Jobbik, of dat zijn die van Strucht. Dus ze trokken zich het aan in een rode of een scherp met een bepaalde kleur. Na de Tweede Wereldoorlog zijn met name de Limburgse schutterieën meer overgegaan op historische uniformen militair. Dus echte militaire uniformen. Het zijn nooit dezelfde uniformen als de militairen dragen, want er is altijd een soort afwijking in. Want dat mogen ze niet. Dat mogen ze geen militaire originele uniformen dragen. En dan zal het ook zien dat bijvoorbeeld een schutterie als Brunsum, sorry dat ik het helemaal zeg, maar daar ben ik nu eenmaal bij, dat die jagers 1824 dragen, sinds 1974. En die hebben besloten dat type uniform te blijven houden. Andere schutterieën maken andere keuzes. En de zuidelijke bonden zijn dus helemaal ingesteld op die militaire uniform. Ja, daar wil ik het toch even over hebben. Militaire uniformen. We leven in een wereld daar gaan een brandstijd. Er is op verschillende plekken oorlog. We hebben jullie uit Oekraïne zitten als vluchteling. Hebben die verenigingen zelf niet nagedacht of het nog wel toepasselijk is dat ze hier marcheert met geweren? Kijk dat ze schieten op een afgesloten terrein, dat snap ik dan nog wel. Maar marcheren door de straten met geweren en met militaire uniformen, is dat wel kosher? Dat is vanuit welk perspectief leest ze dat oplossen. Wie wil ze dat bekijken? Natuurlijk hebben we hebben ook passie met de Oekraïne. We hebben ook uit piëteit zouden dingen niet doen. Maar in de shot, daar had een geweer om, of hij had een geweer op de schouder. Dan wordt dat met uitgedragen. En dan kunnen ze zeggen, we laten die weg uit piëteit naar de Oekraïners. Ik denk dat dat gaat wiet, want in ons hart gewoon echt voor de Oekraïners. Dus ik tel daar niet zo zwaar aan. En als ze dat moeite met hebben, dan moesten ze maar eens een keer bij me komen biechten, dan zal ik dat laten zien wie dat wordt. Is dat een biebaantje van ik verstoor? Overigens een hele leuke kaplaan hier in de gemeente. Ja, prachtig. Dan moeten we nog hebben over de kleding van de keizer en de koningin en zo eigenlijk. Dat zit ook prachtige kleden, dat zien we dadelijk allemaal. Hè? Dat is een verhaal apart. Mogen ze dat zelf kopen? Wordt dat geschonken? Is dat vast model? Dat is een verhaal apart, Ton. Nou, dan begin je met te vertellen. De koning krijgt geld. En dan wordt ervoor geacht zich het zilver te kopen, maar zich te kleden. En ook het schuttenbier te betalen. Ja, dure liefhebberie, hè? Dus de kan zich voorstellen, als de koning weet dat niet zo makkelijk over is. Dus, maar wat kost er geld? Kun je een schatting maken? En een koning met een schone koningin onder de 2000 euro komt er niet naar heen. Goeiedag. Ja, en dan een keizer met keizerin. Met een prachtig pak aan, dan zet ze toch over de 7000 euro. Ja, over de kostuums en alles gaan we dan nog even vertellen. We gaan eens even kijken naar de optocht, want de eerste chaterie komt eraan. Mooi. Dat is overigens de eerste chaterie, die is niet gelood, want we hebben een loting van de volgorde. Dit is de chaterie Sint Remigius uit Meersen. Hartstikke mooi. En die is in 1990 opgericht met hulp van Sebastiano Schummert. Schummert heeft gezorgd dat die chaterie op de been kwam. Met marcheren, met alles, met het scheten, met de drumband. En dat is een geweldige prestatie geweest. Onder andere van mijn voorganger, erevoorzitter van de bond, Maurice Kerkhoffs. Die heeft hier heel veel werk gedaan. En laat van nu maar gaan kijken naar deze prachtige chaterie. Hij weet er maar een beetje van, zet er maar intussen een hele hoop. Hè. We gaan kijken, veel plezier. Ja, veel plezier.
Karel, wat wordt er nog gedragen hier bovenop? Ja, die dragen dus de heilige Sint-Remigius, die dragen hem met in de optocht. Hè. Dat is een ritueel waar de kinderen voor kiezen. En dit is een complete chaterie waar als je het aantal manschappen zoekt, dat die onder hun hoede hebben op dit moment. Dat is natuurlijk fantastisch om te zien. Er zijn meerdere schutterijen die hun heilige in de vorm van een beeld metdragen. Want de heilige en schutterijen, dat is zo'n verhaal apart. Hè. We hebben alleen de muziekjes in, wat is de rest? Wat lief? We hebben alleen de muziekjes in toch pas? Dan hebben ze niet gekeken. Ja, dat is een beetje moeilijk. Verstond die achter de monitor, we zien het niet. Maar dan heb je gelijk, ze marcheren inderdaad in een behoorlijk tempo voorbij. Maar intussen zal de volgende dadelijk zich aandienen. En dat is schutterij Sint Gertrudis uit Amsterdam, Austro. Dat is een vaandeldrager inderdaad, hè. Toch een beetje naar voren, heel de vaandeldrager. Schutterij van Austro, die heeft dit jaar voor de allereerste keer marketensers in zich. Allereerst hebben ze een jaar over gedaan om ervoor te stemmen en uiteindelijk hebben ze akkoord gegeven voor marketensers. En marketensers, dat zijn die dames met die broodjes, met die mandjes in de hang, hè? Mandjes en de tonnetjes. Hè. En wat modellen die voor? Ja, om de schutters te verzorgen. Ja. Dat is natuurlijk een jonge klare en of een elske zit erin en een brood hebben ze bij zich. Dat komt vanuit het oude leder, komt natuurlijk. Ja. Overigens, de koning van Austro, dat kan dit volgend jaar keizer worden. Dat is de tweede keer koning achter Die elkaar. hebben dus een beetje sterke drank in het mandje, dus die kunnen beter nog het défilé pas aan de sterke drank. Ja. We mogen sowieso niet drinken. We gaan een klimmen volgens mij, Karel. Ja, prachtige vereniging. En hier hebben we Bielemannen lopen. Ja, wat is een Bieleman? Ja, ik ga niet dat zo vertellen als de muziek voorbij is. Dat is goed. Ja, Ton, dat is een prachtige vereniging zoals het is. Hier wordt de traditie met een grote tegenschreven. Die dan alles nog volgens het boekje van de oprichting. Als die bijvoorbeeld een begrafenis gaan ze terug naar het lokaal en dan schrijven ze in dat ze daar geweest zijn. Ook al is de kastelein niet daar, het wordt gewoon gedaan. Hè. Geweldig. Ja. Dat gebeurt ook bij een traditie, dat zit ik aan alles hels natuurlijk. Hè? Ja. Dat ze alles deze wie het ooit waren. Nee, ik denk ook eens veranderen. Niks. Toch? Moest het... Wordt niks aangepast aan de moderne tijd. Jawel. Ja, toch? Ja, we komen op de koningen en de koningin. Ja, daar hebben ze Want daar een interessant weetje tegenwoordig over. mogen de vrouwen op de vogels schieten. En dat is voor veel verenigingen nogal een zware bevalling geweest. Dat kan ik Mocht je niet dadelijk goed vertellen. lekker wie dat daar precies Dat kan zit. ik niet vertellen, want de tussengang Want voor meer is aan de beurt. meer, Sint-Sebastianus meer, helemaal uit het zuiden. En hier lopen geen bielemannen hoor, maar sapeurs. Mocht ze dadelijk het verschil eens even uitleggen. En dan heb je dat voorbeeld wat ze net zei, van dat behangen met die medailleachtige dingen allemaal. Hè? Ja, het zijn koningszilver en koningsplaten. Koningszilver, Koningszilver is dat. De mooie rode jurk van de dat dame. wordt met trots gedragen natuurlijk. Ja, hè. ja. Ja. Maar het verschil tussen de bieleman en... Nou, en de sapeur die komen uit het Franse leger. Maar die gaan we nog een biel zo. Ja, die hebben ze tegenwoordig nog. Het Franse leger heeft nu nog sapeurs. Ja. Complete, hoe noemt ze dat? Ja, maar niet zo. Ja, ja. Die zijn er niet, die lopen nog van de wijk over de Champs-Élysées.
Dat zijn de mensen die voor het wegruimen van versperringen. Oké, ja. En dat is, bij de sapeurs, dat zijn de sappenleggers, de loopgravengravers. Sappen zijn loopgraven. Ja, ja. Die hebben die gelag. En in Nederland zijn die bieleman, die zijn er ook eigenlijk, stammen die er ook vanaf. En die worden vroeger ook wel eens om wegversperringen op te ruimen tijdens de processie. Als de protestanten processies wilden tegenhouden of dit soort dingen, dan gingen de bielemannen doen. En dat wordt nu nog helemaal gespeeld in Zuid-Limburg, dat die bielemannen dan... Het gaat toch heel vaak over conflicten, hè? Zo, dit ook weer. Hè? Ja, we hebben de volgende schutterie. Sint Sebastianus IJs. Maar ik zag hier alleen maar een stokbroodje in het mandje liggen. Een stokbroodje nog in het mandje. Daar liggen ook hoerzen en kiers en dit soort zaken. En daar gaat de eerste koningin voorbij. Heel stolz, wist je? Die heeft de eerste koningin die zelf het zilver dreeg. Ja, wie zit dat? De koningin, dat is maar ook een tijdje Noordon, hè? Nou, ze mogen dit jaar, er zijn er een aantal, hier veel dit jaar, waar de vrouw ook op de koning mag zitten. En er zijn schutterijen die zeggen, ja, dan mogen ze een medaille dragen. Maar het zilver moet dan door een man gedragen worden. Ja, wie kiest het bedacht, hè? Of vooral onvriendelijk, hè? Eigenlijk. Ja, maar ze zijn alweer heel weit gekomen dat ze nu, dat ze dus gezien nou, in die schutterie, dat die permanent met het complete zilver op. En dat zijn toch de vernieuwingen. We gaan naar Sjaasberg. Je zou inderdaad, wat ze zei, het schreeuwen tussendoor. Dat als het einde van het défilé, dan geven ze een gil, hè? Ja, het is het hoofdfront, hè, of staat. Dat is een eindcommando om de normale pas weer aan te nemen. Als ik het goed heb, gewoon van een Zumpelveld. Saint-Georges. Want de namen die beginnen natuurlijk heel vaak met Sint, hè? Dat eigenlijk bijna allemaal, hè? Alles. Alles, ja. Wilhelmina, alles, ja, hier willen de Dalekgriever in, die is koninklijk, hè? Die is van de koninklijke. Ja. Maar Saint-Georges, moet ik toch één ding over zeggen, dat was tijdens het OLS een verrassing, want die is een derde geworden. Dat is netjes. Ja. Het is ook een beetje een gelukskwestie natuurlijk, het OLS vaak. Hè? Op het einde zenuwen met scheten en één foutje. Je moest kunnen zeten. Ja, maar dat kunnen ze toch allemaal wel, of niet? Nee, je moest stalen zenuwen hebben. Ja, dat is het. Het laatste shirt moest afhalen. Als ze dan zit te trillen bij een aspenblaadje, dan kan ik die vertellen dat het niet werkt. Nee, dat moest wel in de kamau worden. Ik heb dat nooit geshoot. De enige keer dat ik geshoot heb, dat waren een militaire dienst. Met een Uzi, dat 30 schoten per seconde. Dat was wel 50 jaar geleden. Nou. Ja. Saint-Georges. Mooie vereniging. Het zijn inderdaad strenge meneer kijken. Hè. Zijn ik nog lui rondlopen met zwaarden of zo? Of wat zijn dat? Sabels. Sabels. Officieren. Oh, dat is een officier. Dat is volgens mij in de prehistorie bij een militaire dienst geweest. Dat ze nog niet wisten wat de officiers in de sabel moeten dragen. Jezus Maria. Dus ik zat bij de luchtmacht, daar waren aanhangers. Ja, dat kan ik me voorstellen. Want het betekent niet dat ze op retraite komen. Allee, dan gaan we dat door. Ja. We gaan een vereniging zonder Sint. Ja. De Wilhelmina. Ja. Wilhelmina Hingen, ja.
Ja, die zijn uit 1908. En dan kent ze zich alles. Het is een vrij jonge vereniging, hè. Tenminste 1908. En die hebben zich vernoemd naar Wilhelmina van het Koningshuis, van het Oranjehuis. Oké. Even luisteren naar de mooie muziek. Ja. Ik zie de dames die zien vaak lachen en de mannen zo heel streng kijken. Moet dat? Ja, de dames, de marketensers, die lopen voor het vaandel. En in principe is het goed dat die ook een beetje vriendelijk zijn. Als ze het vaandel en truc en ook de drumband, dan hebben we toch liever dat die gewoon serieus kijken. En waarom is dat dan? Het militair gedrag. Oké, ja. Dat hebben ze ook nooit Serieuze geaccepteerd zaak. vroeger. Wel niet. Nee, want kijk, er zijn jullie die vergeleken dit met carnavalsoptochten, maar dat is, het is echt zo hoor. Dat is echt gedangers. Nee, als ik in een défilé zit en een eerbetoon aan die gasten, dan is het natuurlijk serieus. Maar de dames, ja, als we die strak laten kijken, dat is meestal zo. Ja, boosacht, ik weet het niet, dat moet zeggen, maar... Ja, tegenwoordig heb je zo'n dames in het leger, toch? Ja, heel veel, hè, heel veel. Dat geeft nog 50%. Maar ze moeten gewoon vriendelijk lachen. En ze hoeven dus ook niet te defileren. Ze lopen gewoon door. Is dat trouwens ideaal weer voor zo'n optocht? Het waait een beetje hard. Ja. En dat is nadelig voor de ja, op zakken zak, voor de Vaandeldrager. Ja, dat wordt hebben voor de echt shitwedstrijden. Ja. sheetwedstrijden. Maar zoveel voor te lopen is ook wel lekker, toch? Heerlijk. Want dat is juist vaak als het heel erg warm is, en dit is vaak de zomer natuurlijk. Ja. Dan hebben die van die ganz hoge mutsen op en van die kettingen die net te kort zijn, wat die hangen over de kin. Dat Ja, moet, ja. moet toch behoorlijk zwaar zijn. Is ook zo. Lichamelijk en- Nou ja, het valt met. Je kunt linnen. Oké, Lidden, muziek. Sint Martinus linnen. Ja, de bijzonderheid van linnen is toen dat die tot het vorig jaar houden die de Europese koning. Want er is ook een Europees schuttersfeest, waar 30.000 schutters aan mee doen. Goeiedag. En dan kan ze koning weer. En dan is dat geworden in 2019 en door COVID is ze pas het vorig jaar afgetreden. Dat is wel helemaal speciaal dan natuurlijk als ze zo Ja, ja. hè? Leonice, die heeft dat Ja. heel fijn gedaan van linnen. Ik zag Ja. dat Bieleman daar op een klein kuffertje voor zijn broek hangen. Wat was dat voor? Er zit Alcohol en- hammerke en nagel, explosieven kunnen erin zitten, touw en al dit soort zaken. En dat Beetje een is, gereedschapskistje eigenlijk. zo is het zien. Ja, en een nagel, hè, een tang. We gaan naar Oostbeek. Ja, prachtige vereniging. Ik zag ook nu met opgerolde matjes lopen net, achter op de rug. Dat is de sapeur. Dat is een, dat reed in een rugzak. En de sapeur, ja, is af en toe overnachten. Hij heeft een ransel en daarop zit een soort deken, hè, waar het s'nachts op sliep. Ja. Je kunt wel heel goed bekijken. Als ze de details echt goed moet hebben, dan moet ze goed nadenken. Hè? Ja, er zijn allemaal voorschriften voor wie ze zich moest kleden welke attributen dat ze moest hebben als sapeur en als wieleman. Dus dit ligt vast in normen die ze ooit Er vastgesteld zijn echt hebben. normen voor opgesteld, joh. Ja, OLS-normen. Dus jarenlang is er over gedaan en
dat is ook voor de jury's is dat makkelijk. Dan hebben we een eenheid erin. Maar het is heel mooi om te zien dat ze erop afgerekend kunnen zweren. Dus houd zich aan de normen. En dat geldt voor alle schutterijen. Dus ook wij als de Zuidelijke Bonden hebben ons geconformeerd aan deze normen. Oké, goed om te weten. Ja. De volgende is Montfort volgens mij. Montfort, ja. Wat weet er over Montfort? Wat weten we van Montfort? Een hele mooie schutterij, maar ik heb er een hele bijzondere herinnering aan. Dat is namelijk een... Eerst bedankt voor de muziek voorbij. ja. Ja, bijzondere herinnering aan Montfort, zei ze. Vertel. Nou, dat heb ik hier wat dit voor een prachtige vereniging is. Dat is nog ongelooflijk. Hè? En dat is in 1983 hebben we noodweer gehad in Midden-Limburg. En in Montfort is het complete schutterfeest weggevaagd door een windhoos. En mijn vader is daar ook overleden. Door de Ja. windhoos? Ja. Jeetje. En dus is zo meer dat het organiseren van een schutterfeest geen sinecure is. Het kan soms fout gaan. In 2004 is de tent in Oost-Maarland ook weggewaaid door een windhoos. En het is altijd vingers crossed hè, om te kijken dat het maar goed weer is en dat we geen depressies krijgen waar dit soort zware extreme weerstoestanden in vuur komen. Dus de pap overleden bij een ongeluk wat betreft zo'n schuttersfeest. En Ja. geeft dat elke keer opnieuw weer de herinnering als er bij zo'n schuttersfeest is? Bij mij wel. Als ik Montfort zie, en natuurlijk, ik zou het neven wie de tent omhoog vloog. De tentpot tegen de pokken, dat vergeet ik nooit meer. Dat gaat er niet meer. Dat zit erin. Dat kan ik me goed voorstellen, ja. Maar dat heb ik gezien, Montfort is een geweldig mooie vereniging. Met een magistrale drumband. Magistraal. Mauritius, een strucht, wat ik strucht. En wel een hele jonge woordendrager hier. Geweldig. Ja, alleen dat de bordjes dragen voorop. Ja, hele jonge jong. Ja, dat is een manneke. En zo maakt ze de schutterie in het dorp. Die schutterie die organiseert dus bijvoorbeeld elk jaar de zomerkermis, een zomermarkt. En dat doen ze al meer dan 50 jaar. En dan moet de schutterie in het dorp ook actief zijn. En dat is het resultaat. Dat is mooi. Donder. Ja, Sint-Michael. Ik zie nog dat sommige van die mannen dan naar rechts kijken en sommige niet. Dat is het défilé. Dat weet ik. Moeten ze dat allemaal naar rechts kijken? Nee, de ene man moet de gieden, hè, dan loopt het vuur aan de weg op. Dan moet vooruit kijken als op zijn chef. Snap je? Ja, En daarom heet het ook ja. gieden. Hè. Maar dat is een eerbetoon bij een défilé. Hoofdrechts, heb ze nooit geleerd. Hè. Nee. Is dat zo? Maar er moest toch wel op les komen, want als dit zo terug ligt, Nee. dan moest het ook nog het samen zijn. Mooi is maar als slecht een aardig is kunnen, dan moet ik Maasrade, Sint Martinus.
Karel, als er nu koning bent of koningin bent of weet ik wat bent, moest je dan ook overal komen opdraven bij andere activiteiten in het dorp? Zitten daar natuurlijk meer verplichtingen aan, denk ik. Alleen als de schutterij uittrekt. De schutterij gaat nooit uittrekken zonder vaandel, koningspaar of keizerspaar. Nooit. Dus het vaandel en koningszilver moet altijd erbij zijn. Het is net zoals bij carnaval dat dan de verenigingen zich toch bezoeken onder elkaar als er schuttersfeesten zijn. Flauwekul houdt de virus Nederland. Dat is bij de schutterieën niet gebruikelijk. We gaan wel naar bondsfeesten. En daar hebben we respect voor elkaar aan het onder. Ja. En als de vereniging zelf een schuttersfeest heeft, is het eigenlijk voor de vereniging zelf meestal. Ja. Ja. Maar dit was net vastraden, toch heel even. Een schutterij die ontzettend bekend is in het dorp en heel veel deed in eigen dorp. En daarom zo groot geworden. Ze hebben meer dan 100 leden op dit moment. En dat is geweldig om te zien hoe dat kan groeien. Je hebt wel heel veel dames met broodjes en wien, hè? Ja, als ik het goed heb, heb ik er 7 geteld. Dat zijn er veel. Zijn er ook richtlijnen voor eigenlijk? Wieveel marketeers? Marketensters, nou, dit is niet vastgelegd. De kinderen, de ene hebben kinderen 2, maar 1 is geen. 2, dan zijn het er, dus meestal hebben ze er 4 of 6. Er zijn er ook, ik heb wel eens een die 112. En dat vind ik dan een beetje persoonlijk. Verhouding zijn. Wel, ja. Want als ze dan maar ver geweerdragers hebben, dat ze het niet doen. Dus soms is er 1 bieleman, soms 2 bielemannen en zo gaat het, hè? Ja, dat heeft te maken, om sapeur te zijn, dan moet dat de vliegheid van nemen zijn. Moet goed kunnen marcheren, dat moet goed de richting kunnen houden. Dat is niet zo makkelijk om dat in te vallen. Ja, dat kan je me voorstellen. En dat is ook zeer kostbaar, hè, de uniformen. Nou, Merkenbeek. Vele horen juist langs. Johan is een klein mens, je hebt toch een paar jaar geleden het OLS gewonnen, hè? Ja, in Merkenbeek. Dat was een prachtig georganiseerd OLS. In die mooie glooiende landschappen daar, naar richting Bengelrade. Dat zag er heel goed uit. Ja. Die overigens schond in 2025 hebben die het Zuid-Limburgs Federatiefeest. We zijn er toen bij geweest toen ze dus aan het kavelen waren. Ja. En we zijn er met de camera erbij geweest. We zijn echt getuigen geweest van het moment dat ze wonnen. Ja. Dat waren ze bij net vergis op Maasmechelen toen ze gewonnen hebben. Ja. Ja, dat is geweldig. Ja. Nou, van Merkelbeek is het niet zo heel erg wijd naar Ubaksberg, denk ik. Hè? Nee, dat is... Qua hoogte zal het niet veel verschillen. Tussen blijft het flink weien, maar daar hebben ze beloofd dat ik op gaan rijden. Dus laten we hopen dat het zo blijft. De kind ze mee gaan houden. Ja. Ook Ubaksberg is een hele traditionele vereniging. Zolang als ik erbij ben, is dat een krachtige vereniging die ook een aantal keer het OLS heeft gewonnen. Wat bedoelt ze nou precies met een traditionele vereniging? Zijn het net allemaal traditionele verenigingen?
maar die zijn sterk in het vasthouden van de tradities. Die enorme discipline in de vereniging, dat is er echt. Hè. Dus dit is oude exercitie, zoals ook veel geweerdragers. Dat betekent dat er heel veel geoefend wordt. Dus een kind zal dat nooit bereiken. En dat is gewoon, dat bedoel ik met extra traditioneel. Al een paar dingen op. De vaandel dragen we echt een zwijer nog eens een keer met het vaandel. Dat maakt het meteen zo week nog moeilijker natuurlijk. Maar dit is een schutterie, dit is Sint-Rochus uit Stevensweert. En Stevensweert is altijd een stad geweest met stadsmuren. En de kind zien we heel duidelijk zien dat ze afwijkende uniform hebben. Die dragen dus gildenuniformen uit de vroegere tijd. En de marketensters, dat waren geen marketensters, maar zogenaamde soetelaarsters. En dat betekent, het is ongeveer dezelfde functie? Ongeveer dezelfde functie, maar ze noemden zich soetelaars. En de vaandelzwaaier, ook heel traditioneel, dat was vroeger om de signalen te geven. En die hebben dus ook vaandelzwaaiers erbij. Ik zag ook een kaart erbij rond wordt getrokken. Ja, daar zitten soetelaars, daar zit de proviant in. Die hebben dus veel proviant bij zich. Dat is meer proviant dan wat die marketanten kunnen hebben. Ja, ik heb het niet, we moeten eens controleren straks. We gaan naar Epen. Nee, toch? Wel. Epen. En weer kleintjes, hè? Ja, dat is de schutterij. Dat kent ze aan zien. Even terugkomen op die kleintjes, Ton. Zo worden ze schutter, hè? Of schutterinnekes. Ja. En dan nog even gaat over de muziek. Voor alle machine soms gaat het lang door, maar voor ons is het hier heel moeilijk om te bepalen wie hel dat er bij in de televisie binnenkomt. Dus sorry ervoor als we soms een beetje te lang door kan. We willen zo lang mogelijk in elk geval laten genieten van de muziek. Dus we zullen zo stil mogelijk proberen te zijn als de muziek speelt. Dat moet ik even gezegd hebben. Ja, dat is goed genoeg. Ja. Anders kregen ze weer van de regie op de donderen. Onthouden. Jetzt kijken we over. Marceline en Petrus, Helene. De Wereldstad. Het is een fusievereniging. Dus er zijn twee heiligen. Dat betekent Je hebt nog een ex-militair met, geloof ik. Ja, de generaal, dat is Henry Jansen. Hij is dit jaar benoemd tot generaal. Echt het generaal? Echte generaal. Maar hij komt uit een hoge functie bij de marine. Oh, dus hij is een echte generaal van de vereniging, maar niet van het leger? Nou, dat was een Bina-generaal. Oké. Ja. Maar ik vind dit belangrijk. Ja. Veel wichtiger, generaal van de schutterie. Ja, dat zal best. Ja, is zo. Ik zou voor de generaal in het leger kiezen. Maar goed, we gaan naar jonge en oude nobele Valkenburg. Dat klinkt vreemd, net zijn ook in de centen. Hè? Ja, die zijn ook heel oud. 1460 zijn die opgericht. Dat zijn die oude en die jonge dan? Nou, dat is ook een fusie. Die heeft een aantal jaren niet gefuseerd. Oké, muziek.
Ja. Ik zou toch wel een stukje met die mandjes willen kijken wat ze bezig hebben. Ja, Dat dat ziet kunnen we er straks honger erbij van. doen. Ja. De officiële naam van deze club, dat is de edele, nobele, achtbare, jonge en oude loffelijke schutterijen der stad en de vrijheid van Valkenborg. Zo, goeiedag. En dat in één zin. Dat hebben ze niet van truc, hè? Dat heb ik net van terug. Dat had ik al absoluut niet. gedacht. Wat voor mannen zit dat gewoon dan? Ja. Sint Rosa. Is dat genoemd naar de kermis? Of dat is een Rosa kapel? Moet ik hier antwoorden? Sint Rosa kapel, zullen we maar zeggen. Ja, ja. Sint Rosa is belangrijk voor Zittert, dat is niet zo overal. Hè? Zeker. Ze zit al zo zeker dan zo aan de slagen, dan denk ik. Ik heb 27 jaar in Zittert gewoond, dus ik weet het wel. En dan dit erover zeggen. Die dragen het uniform van de Nederlandse grenadiers in Franse dienst omstreeks 1812. Dat is mooi. Dat betekent dat die staarten die ze bovenop de helm hebben. Dat is een versiersel. Ach zo. En dat zijn paardenharen, gebleekte paardenharen. En wat, is dat dan een functie of is het gewoon een versiersel? Nee, dat is een Ja. versiersel. Oké. Ja, het zijn echte paardenharen. Moest je zich voorstellen dat ze die moesten svingen. Ja, ja. Ze lag wel een kapitaaltje kosten. Van Zittert gaan we een ganz klein beetje naar de zijkant van Zittert. Dan komen we een Lummerighoed, Limbricht. Ja, hele mooie vereniging. Ik zei niet dat de volgorde waarin ze voorbij komen ook wel eens verandert. Dat de volgorde. Dan hebben ze de marketensers voor, achter, de shutters, de bielemannen. Nee, dan hebben ze toch niet goed gekeken. Is dat allemaal De hetzelfde? marketensers lopen vuur ervan. Oké. Vuur ervan. En die kleine jongskes die erbij lepen dan, die hebben toch die... Ja, maar dat zijn vaandeldragertjes. En Aha. dan hebben ze ook nog... Dan maakt het dat gaat uit waar die lopen. Dan moet er nog een nou, die verschil. lopen ook bij het vaandel. Ah, oké. Op de vuur, omdat ze dus niet echt bij de schutterij horen nog. Ja. Maar het is wel een manier om de jeugd te binden aan de schutterie. Ja. Ik vind het wel een beetje een LOE-cursus schutterijen wat ik vandaag kreeg. Ja, maar als ik me zo beloos, dan hebben ze in de 40 jaar in Zittert gewoond. Dan is ze jarenlang aan de televisie verbonden. Ik weet nog niks. En dan wist het nog niet. Dus... Zullen we naar die geboortegrond gaan, althans die woonplaats, Brunsum. Ah ja, dan begint mijn hart dan maar sneller kloppen, dat weet ze. Ik hoor net dat dit een erg schutterie Dat is. is Brunsum niet. Ik heb van de regie Sint-Joost, kent dat? Sint-Joris ook. Ja, waarom dat Sint-Joost?
Joost toen hier komt, dat mocht ze Joost weten. Eigenlijk zou Brunsum moeten komen, toch? Heel leuk opgemerkt toch? Ik weet het ook niet, want op Bosliske staat nu de schutterij van Brunsum. En die hebben geen totaal overzicht op de optocht helaas. Ja goed, we kunnen zien dadelijk vanzelf Ja, wel. ik zie Joost Dan is dat in ieder fluistert de geval. regie er wel in de oren wat er precies gaat komen. Zit er dan ertussen gevoegd? Ik zie ze helemaal niet op de lijst eigenlijk. Maar niks goed, maar niks goed. We zijn op de helft zo'n beetje, dat constateer ik wel. Want Gerooien is zo de 24e zijn, we hebben 50 schutterieën. Ja. Gaat goed, gaat lekker. Ja, ja, Ik heb dat getoes ook wel een beetje kunt volgen. ja. Het is ook leuk druk langs de optocht. Zo te zien. Ja, het staat goed voor. Er staan bij de défilé staan hekken hier. Ik ga dat door eens even kijken. Als ik de chatterie voor u dat hier ongeveer staan. Nou, toch weer een lu of 200 op dat stuk défilé. Er staat ook een grote tribune. Waar u op zit, dan is het ook vol. En dan gaat weer op. Ja, het zijn eigenlijk helemaal vol. Als ik zo wie als ik een kijk is en ik lu langs de kant staan. Dus dat is in elk geval al heel erg mooi. En dan komt Sint-Gregorius de Trouwens, Grote. kijk je naar Kempen, ik heb de straat even zien. Ja, de Brunsumers komen eraan. Ik zeg groen. Ik ben de wethouder van Brunsum, Hugo Jansen, de Leeuwarden, strak in het park. Hugo Jansen is ook de voorzitter van de club. Ja, mooie vereniging dus. En ook weer allemaal die dekentjes, of wat zijn dat? Die vermanen, hoe matjes, dekentjes. Er is een ransel, een rugzak en daar ligt een deken op. Ja. Als je me net uitgelachen wie dat Ja. is verwaar. Ik hoor bij trommels, even kijken als het goed is. Heilig Kruis, Grevenbeek. Ja, Grevenbeeg. Beeg. Het zijn gewoon shottenmeisjes. En alle shottenmeisjes zijn schoon meisjes. Simpel. Ja, Heel simpel. dat zeg ik Ja. ook, dat zeg ik Ja. ook. En tenminste, ik heb alleen nog maar schoon meisjes voorbij zien komen. En trotse meisjes en mooie koninginnen. Ja. Maar Heilig Kruis Grevenbeek en dadelijk komt de tweede vereniging uit Grevenbeek. Waar de eerst gaat dan als voorbij Sint-Laurentius Spouwbeek. Ik zei nog dat ze het vaandel een beetje zo net helemaal verticaal hebben, een beetje tegen de wind in. Hè. Tijdens het défilé moet het vaandel naar voren gebogen worden. Ah, oké. Dat is de reden. Ik Buigen, dacht dat het voor de wind neigen. was. En achter het défilé trekken we weer omhoog. Ja. Ik dacht dat het voor de wind was, zie je maar weer. Ja, nee, dat snap ik. Dat ze dan ook kan. Maar in Spouwbeek, je hebt het gezien, Ja. een prachtig dorp. Er is geen café meer in Spouwbeek, maar de schutterie leeft. En dat heeft te maken met de gemeenschap die de schutterie een warm hart toedreigt. Ja, maar dat is ook een beetje het probleem voor die verenigingshoezen die overal weg gaan natuurlijk. Hè. Iedere, ook de schutterieën die willen een verenigingslokaal hebben waar ze bij elkaar komen, waar ze dingen kunnen bespreken, hè. Waar ze een biertje kunnen drinken. En dat wordt dat dan ook moeilijker voor... Nou, dat hebben ze dus zelf. Spouwbeek heeft bijvoorbeeld de voormalige voetbalkantine.
hebben ze helemaal omgebouwd voor als naar hun lokaal. En dat is tot behoud. Ja, ja. Zo kunt ze zien dat in een klein dorpje Grevenbicht 2 schutterijen erop nahoudt. En grote schutterijen, dat hebben ze gezien. Is er dan nog een beetje onderlinge strijd of concurrentie tussen die schutterijen? Nee, misschien zal dat vroeger wel eens geweest zijn, maar dat is absoluut niet meer. Grevenbicht hebben bijvoorbeeld vorig jaar hebben die het ZLF voor het vorig organiseren. En geloof maar rustig dat die elkaar helpen. Zo moet het ook, hè? Zo moet het ook. Voerendaal. Misschien een rare vraag, maar kopen ze die stokbrood nu elke keer opnieuw fris? Of is dat gewoon voor de show en is dat stokbrood al 2 jaar oud of zo? Met die mandjes weg. Het stokbrood is vers. Hagelen, knakelen, vers. Overigens, de schutterie van Voerendaal, Sint-Sebastianus, is koninklijk. En er zijn meer koninklijke schutterieën, die hebben dus bij een jubileum. En dat is omdat ze meer dan 100 jaar bestaan? Of nou, niet alleen dat, maar de kunst, bij een bepaalde gelegenheid kunnen ze dat aanvragen. En ze hebben er verschillende. De koninklijke schutterij van Oorsbeek, deze hebben dat bijvoorbeeld ook gekregen. Ja. Maar dan moesten ze dan aan voldoen om dat predicaat koninkrijk te krijgen? Ze moesten aan kunnen tonen dat ze een x-aantal jaren besteedt en dat ze als vereniging in de plaats waar ze is, dat ze er actief is, dat ze er gaat zien. Snap je? Dat is wel heel wichtig. En Voerendaal is een schutterij die is ook echt vastgebakken in Voerendaal. 2 keer het OLS gewonnen, in 78 en in 94. Eigenlijk zijn alle verenigingen belangrijk voor het leven in een kern of in een dorp. Hè? Maar niet zoet wat voor een vereniging. Dat is helemaal waar. Ja, Heerle Heide en ik zie geen heksen van de Heksenberg, dat is zo met van, ik zie wel aparte hoeden. Dat is het erebestuur. Het bestuur van het erebestuur. Een schutterij heeft vaak een erebestuur, er zijn mensen lid van, betalen een bedrag. Maar in Heerle hebben ze een speciaal erebestuur en tijdens het OLS en het ZLF mogen die in wrak metlopen in de optocht. En wat metnemen? In een vak? In wrak. In een wrak? Wrak. In een wrak, in een sluppe jas. Aha. Ik zeg niks. Ik werk met termen om de oren geslagen, maar ik er nooit van gehoord heb. Maar dat moet kennen natuurlijk. Natuurlijk als we echt controleren. De nu staat creëren.
De koning van Neustadt kent de eerste prijs lachen. Werkelijk geen spel tussen te krijgen. Want? Ja, dat blijft lachen. Dat blijft lachen. Oké. Ja. Een vrolijke winst dus. Een hele vrolijke mens. Begon nog Sint Sebastianus Margraten. Het is wel een beetje warmer, heb ik in de gaten. Ja, hè? het zonnetje komt door. Ja. Heb ik die beloofd aan. Muziek. Ik heb ook het idee dat sommigen sneller lopen dan zangeren, klopt dat? Ik heb een machtstempo. Ja, Margraten, een hele oude vereniging uit 1541. En die dragen al sinds jaar en dag de uniformen van de blauwe huzaren van Boreel. Ja, machtig mooie vereniging. We hebben ze dit nu notities gemaakt en zo dergelijks, maar de wit er echt heel erg van. Is dat gegroeid? Hoe lang ben je al geïnteresseerd in dit soort schutterswereld? Ik ben dit jaar 75 geworden en ik ben in 58 bij de schutterie gegaan. Als boutjesdreger, trommelslijger. Van trommelslijger ben ik geweerdrager geworden. Van geweerdrager officier. 40 jaar vuurzitter geweest, erevuurzitter van de bond. Ik zit in die schutterswereld, die zit helemaal in mijn hoed. Dat is de grote liefde eigenlijk. Ja, ik kom ze nooit vanaf. Maar ik wil er ook niet vanaf. Ik vind het heerlijk gedoe. Ik heb in de OLS gezeten, schutterstijdschrift. Kom maar op. Ook even luisteren naar muziek en die komen van, dat is de volgende, Vals. Sint Paulus, Vals. Die houden niks in de mandjes volgens mij. Nee, maar het is wel een heel jong, mooi koninginnetje. Dat heb ik even gemist. Ja. Dat is dan weer jammer. Wieveel van dit soort optochten, schutterie-optochten zijn er in Limburg in een jaar? Dat is de bonden, hè. En per bond zijn er ongeveer 4 bondsfeesten. Dat is 1 OLS en 1 ZLF. Daarnaast heeft de schutterie ook plaatselijke verplichtingen. Processie, koningsvogelschieten en dergelijke. Maar meestal 4. Duurt overigens moeilijker. Maar dan moet het zeg maar een 2-3 maand gebeuren in de zomertijd. Dus dat is wel binnen elke week prijs dan, toch? Elke week. En de mannen gaan nu ook stemmen op dat sommige schutterijen die willen minder bondsfeesten. Omdat het op eerste plaats is het heel moeilijk om een fatsoenlijk feest te organiseren. Moesten de lui voor hebben. Want tenten bouwen en dit soort zaken, dat is voor jonge lui niet meer weggelachen. Het zijn nog tegenwoordig hele paviljoens geworden met allerlei veiligheidsvoorschriften, eisen van de gemeente. Het wordt nog steeds moeilijk. Dat is een volgend punt. Ik bedoel, in dit land waar de regels belangrijker zijn dan de lui. Als je een schutterfeest moest organiseren, moest ze een complete vergunningen aanvragen. En dat is niet eenvoudig. Daar hebben ze kracht voor nodig. En dat is een vereniging die kracht niet in zich heeft. Dan laten ze dat liever aan anderen over. Dat is jammer. En of dit... Het is wel goed dat het een beetje strenger wordt aangepakt natuurlijk en veiliger moet. Want dan hebben ze zelf het verhaal verteld van de pap met een wegwaaiende tent. Ja, maar hallo, de windtoos, bomen zijn opgeknapt van een halve meter doorsnee. Daar kan ze weinig aan doen dan. Daar kunnen ze niks aan doen. Hè? Nee, maar het heeft toch te maken met de moeilijkheidsgraad is echt de zwarte lat ligt hoog, veel te hoog. Waar waren we gebleven, Karel? We gaan naar Martinus Houtem Sint Gerlach.
jaarlijks hier en door het gaat bij deze vereniging. Wie komt dat? Nou, dat is evident. Sommige schutterijen vechten gewoon met het aantal leden. Dat is gewoon zo. Er zijn toch schutterijen al ter ziele. Zijn er al een tientallen enkele jaren geleden geweest. Nou, een dorp als Schelvent is geen schutterij meer. En dat is eeuwig zonde. En een dorp als Houtum, ja, waar eigenlijk alleen maar hotels liggen, dat is niet veel. Dus dan is er veel lui van boete komen wonen. Die hebben niks met die schutterij. En dan kunnen ze het vergeten. En dat zuster hier voorbij komen. Hier dus 50 in de optocht, zijn er moeten die 50 nog andere schutterieën die mee aan meedoen. Nou, andere bonden, hè. Van andere bonden. Zoals gezegd, er zijn 7 bonden in Nederland en dat is nog een Limburg, Zuid-Limburg, nog een boom, Bergendal. Maar die zit niet bij die federatie. En waarom niet? Omdat die nooit metgenomen zijn. Er is ooit een keuze voor gemaakt. Waarom dat echt gebeurd is, dat weet ik niet. Maar die zijn er niet meer. Er zitten bij de nachtwachtgilde, die van Spekhoutserheide. Dat is toch jammer eigenlijk? Dat is ook jammer. Dat is ook jammer. Maar het moet toch weer niet te groot worden, want als ze dat dadelijk 70 van maken, hebben ze een half overles. En dit is een derde overles. En dat is toch wat makkelijker te organiseren. Want Sint-Gerlach komt van Schenne. Ja, van Juschak. En waar hebben we dat? We gaan nu al naar Ja, Put. dat Put, ja. Ligt bij Isje. Ligt er even. Ja, Dat ligt bedoel ik. boven de berg. Ja. Dat is een beetje ruim zee en zo. Ja, wat ik. Zijn hier een dame in het gans in het zwart voorbij lopen? Is hier een rouw? Nee, dat is een hofdame. Dat is een hofdame. Leg goed. Dat is, een hofdame die is er om de koningin te coifferen. Om die aan te trekken en dit soort dingen. Dat is wat een hofdame vuur is. Die moet in het zwart? Die moet niet in zwart, hebben ze allerlei kleuren van de regenboog kunnen die aandoen. Maar toevallig heeft deze in zwart geleden. Of een donkerblauw wordt geleden. Buchten is aan de beurt. En ook dadelijk een mooi verhaal over Buchten. Vruchten, ja. Eerst de muziek even. Ja. Voor ons een speciaal verhaal over Buchten hier. Ja, Vertel. Buchten is 1949 heeft daar het eerste ZLF plaatsgevonden. Dus alle besprekingen vonden ook plaats in Buchten. En dat hebben ze daar voor de eerste keer gehouden. Dat is Buchten. Een prachtige vereniging, dragen Amerikaanse militaire uniformen. Prachtig om te zien. Heel mooi. En dan moest je nog op Buchten en Dieteren liggen eveneens. Dat zijn 2 gigantische schutterieën. We gaan naar Sint-Bastianus Herle.
Ja, er zijn heel veel zilver, dat dan weer wel, hè, maar ook wel heel veel gaten. Hè? Ja, maar het is een schutterij uit Heerlen. En zoals zeggen, Heerlen, zo'n stad moet een grote schutterij hebben. Maar hier blijkt weer dat in de Grootte grote van de stad heeft er niks mee te maken. maar de middenstand in Heerlen is ook weg. En vroeger was Heerlen een staatse vereniging met heel veel leden. Alleen is dat is vertrokken. En dit kiest er niet meer terug. Tenzij je bepaalde wijken het weer oppakt. En dat is het probleem. Het moet ergens in een kern of in een wijk opgepakt worden. Ja, ja. Enthousiaste mensen moeten dat doen. Het gebeurt eerder met de carnaval dan met het gedangensma. Ja, ja. Martinus Born. Allemaal blije gezichten, want die hebben net een zeer succesvol Oud-Limburg Schuttersfeest achter de rug. Zeer geslaagd. Absoluut. Ja, ja. Dus zullen ze ook de nodige pecunia verdiend hebben. Ja, En twee weken geleden was dat geloof ik. Ja, en de vereniging in het dorp natuurlijk, hebben hier allemaal goed metgewerkt. En die Dat hebben ze natuurlijk mogen organiseren dat ze vorig jaar gewonnen hebben. Dat zeggen we nog even erbij. ja. Voor de jullie die dat niet weten. Ja, dat is dat feest waar ze dus echt van moest kunnen scheten. Ja. Maar het zijn 6 mensen. Ik zou binnen zeggen, is het echt hoor? Want we gaan nu nog. We gaan er echt. Die noemen we ook wel eens de slek. Zilver, af en toe verdwijnt dat wel eens. Sommige verenigingen zijn ook wel eens kwijt, zo hier en daar. Dat is pas 2 keer gebeurd. Eén keer in Brunsum is het door het gemeentehuis gestolen. Daar is het weer teruggevangen. En in Kerkroo is het een keer opgeroemd door RD4. Wie ze de Rabobank moesten opruimen, hebben ze het zelf per ongeluk metgenomen. En dat laatste daar ben ik het nog niet helemaal over eens. Maar Brunsum wordt echt gestolen uit de hal van het gemeentehuis. En de politieman, bijgenaamd Rappe Fredje, hebben toen weer gevangen. Die hebben ze in de auto op de hei. Dat is belangrijk voor zo'n vereniging. Ja, dat is, mijn god, toen 1600, 14, 1500, allemaal oude materialen. Dieteren, Stefanus. De kleur blauw is wel heel erg vaak voorkomend, heb je zo gezegd. Dat komt ze vaak tegen militaire uniformen. Ja, dit is ook een Amerikaans marineuniform, legeruniform. Ja. En als die officieren komen, dat zijn allemaal gezichten die ik al 60 jaar ken. Want wie echt klein wordt, worden die ook klein. En die zo ter schulpen bij, dan ken ik nog weer men Een geworden. beetje samen de carrière parallel opgebouwd. Zeg maar. Samen oud, hè. Samen oud. We gaan naar de zuchtende zusteren uit Zusteren. Dat zei volgens mij Wim Zonneveld ooit. Kijk, dat let er wel. Dat let er wel.
Ja, bronsgroen eikenhout. Het is misschien wel hangig als je het speelt wat nu kunnen metzingen of metklappen. Hè? Als er zo lang défilé moest. Succes verzekerd. Hè. Op de OLS spelen ze stevast dit lied, hè, omdat het een trommel- en fluitenkorpus is. Dan huur je dat. Dat hebben ze ook wel halen als trommelaar, maar dan weten de lui niet wie ze dan moeten inzingen. Moest natuurlijk een beetje als vereniging ook een beetje tactisch kijken wat voor een liedjes als ze bij zo'n défilé speelt. Hè? Toch? Want dan brengen we extra punten op, toch? Of nee? Nee, absoluut niet. Nee, nee. Enthousiasme van het publiek, Dit denk is ik gewoon, met. nee, dit is gewoon leuk voor de lui, dan zingen ze dat met. En dat is ook, ja. Maar wil ze nog meer? Als het Limburgs volk ziet, hebben ze zingen. Vergonnen Wielder. Ja, dan zal onze cameraman blij met zijn, want hij komt er vandaan. Die paren die ze zien slopen, dat is net immer man en vrouw. Hè? Maar dit is ook heel prachtig om te zien dat de bezetting zo mooi is. Hè. 8 officieren, kiesvertoor en geweerdragers achterlip. Dat zijn ja meer dan 20 mensen. En opvallend is dat er nog geen marketensers bij zijn in Wielder. Maar we weten dat dat gaat nog komen. Maar deze is puur traditioneel. Maar even over die stellen die lopen, dat is net immer man en vrouw. Hè? De koppeltjes die rond metlopen. Tot nu toe heb ik alleen nog maar man en vrouw gezien. Maar nou, het bedoelt dat ze niet getrouwd zijn. Ja, sorry. Ja, nee, ik dacht dat ze even naar de moderne tijd ging. Dat hebben we nog niet gezien. Dat hebben we nog niet gezien, dat de koning... 2 dames of 2 heren of zo, ja. Bijvoorbeeld. Maar ja, aangezien het toch een traditionele wereld is, zullen ze dat wel eens na gaan doen, denk ik. Maar dat hoeft nog niet. Ja. Hoeft het niet in alle dingen op te dragen natuurlijk. Daar ben ik het hier wel met eens. Ja, Holtem. Ja. Martinez. Ja. Mooie vereniging. Ja, absoluut. Mooi strak, mooi dit zwart. Ja, mooi gedisciplineerd. Nieuwe exercitie. Ja. Als ze het geweer over de schouder dragen, is het nieuwe exercitie. Lopen ze op geleden van 3. Aan de oude exercitie dragen ze het geweer hangend aan de schouder. Lopen ze met 4. Je mocht dan zelf kiezen welke exercitie dus. Ja. Het is wel qua training is wel anders. Ja. Ik bedoel, de oude exercitie is uit 1914. En de nieuwe is 54, die het leger nu nog hanteert. Maar die oude, dat is een hele, ja, moet ik het zeggen, een hele eenvoudige exercitie om boerenjongens, hè, die nog lezen, nog schrijven, om die dat te leren. En liep er wel soms reden voor discussie in zo'n vereniging, hè, van pakken voor de oude, pakken voor de nieuwe? Nee. Dat heb je beslist dan? Het is er. De beginselchaterie, wel voor een commandant, is een commandant pro-oud, pro-nieuw. Dat wordt direct na de oorlog worden eigenlijk alleen nog maar oude exercities. Kent ze dat net tussendoor wisselen? Mocht dat niet? De kens, maar waarom zou ze dat in godsnaam doen? Geen idee. Nee, ik heb ook geen idee, maar dat maar dat ook maar niet door. Sint-Geert. Ja.
het begint op te scheten. We hebben er nog een stuk of 4, denk ik. En dan komt er weer muziek aan, dus soms even... Ja, dat is het diep. Eigen chaterie. Ja, maar dat was vroeger een eigen gemeente ook. Broek zit er altijd zo geweest. Hè. Dus het is ook dat Sint-Rosa zit bij Bond Sint-Gerardus en deze zitten bij de Bond Eendracht. Dat is van Meerwijken en zit er natuurlijk ook een vrij grote stad. Het stad Broek heb ze nog, hè. Onder andere heb je ook een eigen chaterie. Dat weet ik niet. Maar er zijn natuurlijk in het verleden rond parochies, rond zo'n gehuchten, voor chaterieën. Maar op ik over. Ja, Ton, het is heel mooi om te zien. Ja, mooie koningin, zei ik hier. Mooie koningin. Ja, maar het is heel bijzonder, want bij het Koningsvogelschieten schoten maar 6 leden, omdat jonge mensen steeds meer dat niet willen. Maar er waren 2 dames en zij als 19-jarige schoot hem af. Dat is knap. En dat was Marieke de Jong. Dat is je daar bij het geil wat net leeft ook. Ja, en dat is koningin nu, hè. Geweldig. Dat betekent dat we er nog 3 te gaan hebben als ik 48. Nee, 4. Sint-Joep, Steen. 3 dus, ja. De laatste 3. Wat we nog krijgen is Steen, Schwekense en Mechelen. Dat zijn de laatste 3. De muziek is nog een beetje wiet weg, maar het komt er langzaam aan. Bordjesdragers zijn toch eigenlijk wel altijd klein. Dat is een soort traditie geworden, denk ik. Hè? Daar begint de shut, daar begint de jonge shut. Ik ben ook zo begonnen. Ik kan me nauwelijks voorstellen tegen bordjesdragers, zo ganz klein. Ik word een heel aandoenlijk manneke, zachten ze. Als je wat te horen. Ja, Sint-Jobustijn is een hele mooie club. Die zit hier met een hartje en oud steen aan de armen. Prachtig. Hartje oud steen. Oud steen, oké. Ja. Dan heb je de Rogges, hoeveel in de buurt of zo. Heb je de Rogges in de buurt? Steen. Toch? Nou, dat is helemaal. Is dat een steen, toch? Nee. Nee? Rogges? Ja, Rogges hoeveel, wat is steen? Hoe weet ik het? Ja, serieus. Serieus. Maar dat maakt niks goed. Nog 2 hebben we er. Schwekense op de berg. Nou, hier is een prachtig voorbeeld. In Schwekense wordt geen chaterie meer. Maar een aantal enthousiastelingen hebben zich weergerapt en zijn met de chaterie verder gegaan. Kijk wat er van over is. Dat is geweldig. Met de carnaval een geweldige berg aftocht. Ja, prachtig. Als het in een dorp werkt, dan werkt de chaterie ook.
Nou, we kregen de laatste. Als het goed is, moet Mechelen. Dan gaan we even naar Sint-Sebastianus. Karel, dit waren de laatste volgens mij, hè? Ja, in de voorbijmars van Mechelen, 50 schutterijen. Wat vond je er nu zo van als absolute leek in het schutterswezen? Ja, dat is prachtig om te zien, maar daar moet je Ja. inderdaad wel een beetje verstand van hebben om te kunnen Ja. zien wat ze zus natuurlijk. Hè? Ja. Beetje Daarvoor lessen dat ze er nu bedanken. Ik zou de Geer willen uitnodigen om het volgend jaar helemaal gratis 1 jaar lang stage te lopen in Bronsum. Met een pak aan en geweer op de rug naar alle schutterviers, zodat er eindelijk eens gaat leren wat het Limburgse schuttersleven in zich heeft. Mag ik er nog even voor nadenken? Nee, gewoon komen. In elk geval hartstikke bedankt voor de toelichting. Ik heb gekeken naar de 50 schutterieën die hier in de optocht in Wielder, niet de Wielder, en Schimmert hebben rondgetrokken. Fijn dat je gekeken hebt en wellicht zien we ons binnenkort bij een of ander evenement. Fijne dag nog en tot ziens. Dag. Tot ziens. Deze uitzending werd mede mogelijk gemaakt door schutterij Sint-Sebastiaan Schimmert, Brasserie Biijn en de gemeente Beekdalen.